Nijt de derde walvis justejoen bij een skip naar huis gebracht is, werd toch medewerkers van verschillende instanties gauw begonnen met onderzoeken. We zijn nu met 3 ploegen hier aan het werk, dus dat is Naturalis zelf voor het ontleedwerk. En dan is er nog een ploeg van Imaris, die doen vooral onderzoek naar de maaginhoud en de darmen. En dan kijken ze of er plastic in zit en dat soort zaken. En er is een ploeg van de Universiteit van Utrecht die kijken naar mogelijke ziektes of andere afwijkingen. Het had vooral een praktische reden dat de derde walvis van de zandbank bij Texel naar huis gebracht is. Het werkt hier altijd heel prachtig, we hebben alle faciliteiten. Anders hadden we toch weer ergens op het strand gestaan en dit is wel erg luxe. Het strand maakt het ingewikkelder. Nou ja, dan heb je geen wc en je hebt geen douche. En je hebt geen, dus het is allemaal wat comfortabeler. We hebben een mooie betonnen vloer, we hebben water, we hebben elektriciteit. Dus dat werkt makkelijk. Het onderzoek naar bijgelijks de correcte deertsoorzaak van de vis zal net eenvoudig wezen. Het lijkt erop dat de vinvis al lang in het waterlijn had. En dat is voor het onderzoek net bevattelijk. Ja, ze is boterzacht. Vooral omdat het natuurlijk toch al een tijdje aan het vergaan is. We kunnen eigenlijk de botten er vaak zo uittrekken. Dus het gaat ook lekker snel. Dat is het voordeel. Dus voor het snijwerk is het mooi dat beesten wat tijd gehad hebben. Maar voor het onderzoek is het heel jammer. Dan heb je het liefst zo vers mogelijk. Heel bij de midden vinden de onderzoekers resten van een foetus, die al zo groot is als een zeehoen. De walvis wie dus in verwachting. Het is net duidelijk wanneer de eindresultaten van het walvisonderzoek bekend worden.